Op 17 januari is het feest van Antonius Abt, de patroonheilige van het Gilde in Blitterswijk. In de Onze Lieve Vrouwen Geboortekerk ging gildepriester Huub van Hoorne voor in de heilige mis. Deze dag is een van de hoogtepunten van het Gildejaar. Het is het hoogtepunt, dat is een van de mooiste dagen van het Gilde. En die begint om 9 uur met de heilige mis. En na de heilige mis bij het Sint-Antoniuskapelletje offeren en een borrel drinken. En dan gaan we naar het parochiehuis waar we de koffietafel met worst krijgen. En na de koffietafel aansluitend is de jaarvergadering. En 's middags bezoeken we nog twee cafés, Tante Jet en Café de Zwart. En s'avonds met aanhang een groot diner in het parochiehuis en daarna is er gezellige muziek. Gisteravond hebben we Koppermaandag gevierd in Café de Zwart. En dat is een Duitse koffietafel, wordt er dan aangeboden. En er is een grote tentoonstelling. En nu hadden wij het item 29 jaar schietrein, eigen schietrein. We gaan nu verhuizen naar de kastelen. Het Antonius Abt Gilde is goed gelegen in het dorp. Het Gilde is heel belangrijk voor Blitterswijk. We luisteren van allerlei evenementen als in Blitterswijk wat te doen is. We plaatsen een meiboom met Koninginnedag of met Koningsdag is het nu. En dat doen we ook al zo'n 30 jaar. We hebben toen ook in het leven geroepen een meiboom plaatsen. Dat was vroeger ook bij de Gildes. Werd een meiboom geplaatst. En we hebben dat toch weer in stand gebracht. En proberen het zo te houden. En zo zijn er nog veel tradities. Koningsschieten, sacramentsprocessie. En die verzorgen we. Als iemand 50 jaar getrouwd is in Blitterswijk en ze willen, dan brengen wij een serenaadje van het Gilde uit. Samen met de muziekvereniging Vervaren Moed en IJver. Nou, en dat zijn toch leuke dingen. Het Gilde van Blitterswijk is van 1485. En ja, wij mogen ook wel zeggen, wij zijn tamelijk modern ook nog. We hebben er dames bij, gildezusters. En dat hebben veel gildes niet. Ja, wij hebben het wel, we hebben het altijd gehad. Van vroeger ook. Overleed de man, dan werd de vrouw als gildelid bijgeschreven. Dus het is altijd de vrouw bij het Gilde geweest. En dat hebben we ook zo gehouden. Ondanks dat het een gewone doordeweekse dinsdag was, was er een flinke opkomst. Ja, bijna iedereen is er. En ik denk dat er 6 personen niet zijn en de jeugd niet. Het geldt, als vereniging al meerdere eeuwen bestaat, zal dat best goed vertoeven zien met een heel aantal mensen. Zij zullen ook dadelijk vast wel weer de warme broodworst voorgeschoteld krijgen en de borrel, dan wel zeker wel in dat Gilde Hemelkoor ergens genuttigd worden. Na het offeren bij het kapelletje en de koffietafel met worst kan er uitgekeken worden naar het volgende hoogtepunt. Het openen van een nieuw schietrein. En dat ja, hopen we dat dat met Koningsschieten in juni gaat gebeuren. Maar voordat de jaarvergadering kon plaatsvinden, moest er natuurlijk eerst de traditionele borrel genuttigd worden. Heerlijk.